Nou ja, goed, vrijdagmorgen kwamen hier met 2 collega's en nou, toen zijn we wilden doorriepen brutsen. En ja, je lag alles onder de poeder. Hè. Ze hebben een bronblusser, hebben ze leeggespoten hier. Nou ja, toen de rest van de skeer begon en nou, ze hebben een mooie flex hier in de klus om zitten snijden. Gedeelte de verwijs loopt. De skeer rint in de 10.000 euro's. Het is de zoveelste afvaller voor de rederij. Eind december besluit de rechter dat het bedrijf net meer concurreren mag met Doeksen. Oftewel geen passagiers meer vervieren mag van de festival naar Skielge en waarom. Zond die tijd leidt de spat ook in Haas aan de kant. Het is wachten op een uitkomst van het hege beroep dat de EVT ongegaan is. Op dat is de motor van het schip stikken. En nodig ook nog een inbraak en vernielings. Ik denk dat hier ook wel een behoorlijk stuk rancune en een stuk haat jegens EVT achter zit. Gezien het feit dat er een volledige poederblusser leeggespoten is in het schip. Dus nee, geen domme pech. De vraag is waar de boel vernield had. Er is onjefte die bij de politie die onderzoekt de zaak. Bij de EVT hoop je dat er nou stadig gewoon een eind komt aan alle commotie en hectiek. Kijk, dingen in het leven krijg je nooit cadeau. Daar zul je natuurlijk altijd wat voor moeten doen. Maar ik wou het maar zo verwoorden. In de regel kent het een tij na 6 uren. En ik ga ervan uit dat nu na 6 jaar dit dossier ook eens een keer gaat kenteren. Oorwikke 10 zit in het hege beroep. Dan is het erop of eronder voor de eigen veerdienstenschelling.